Waar of niet waar? Ik was vroeger tot mijn oren verliefd op Britney Spears. Ik ben zelfs een keertje bij haar in de kleedkamer geweest. It's Britney, bitch. Niet waar. Ja, dat klopt. Dat was Edu. It's Britney, okay. Bitch. Waar heb ik mijn vriendin leren kennen en moest ik er veel moeite voor doen? Ja, je kent haar al wat langer. Je kent haar al wat langer. Ik denk dat je wel veel moeite hebt voor haar moeten doen. Ja, klopt. En je hebt haar leren kennen langs de waterkant tijdens het vissen. Ja, niks gelogen, toch? Nee, op school. Op school, oké. Okay. Waar of niet waar? Ik moet soms tijdens de wedstrijd een grote boodschap doen. En moest daarom bij rust en afloop wel eens rennen naar de kleedkamer. Ik zie het je nooit doen, dus ik denk het niet. Ja, dat heb ik echt wel eens gehad. Ja. Jammer. Waar of niet waar? Ik ben mijn hele leven nog nooit dronken geweest. Dat is waar. Voor mij ben je nog nooit dronken geweest. Ja, dat denk ik wel. Hey, ik probeer het netjes te houden hier over die camera. Waar of niet waar? Een van mijn hobby's in mijn jeugd was postzegels verzamelen. Dat is waar. Ja, dat is inderdaad waar. Ja, alsof hij het weet, dan is dit nog wel bullshit. Heb ik nog nooit gezegd. Wat kies ik? Nooit meer voetballen of nooit meer seks? Nooit meer voetballen. Ja, Wat is mijn vervelendste eigenschap? Ja, je zou zeggen dat je soms doordraait op de training. Als je achterkomt, als je die kost achter je ogen krijgt, denk ik. Oké, okay. Ja, dat kun jij het beste zeggen, denk ik. Denk ik, ja. Oké. Okay. Waar of niet waar? Ik draag liefst altijd een sjaaltje. Ja. Zeker, zo strak mogelijk. Dat zei je laatst nog. Ik kan natuurlijk aardig keepen. Maar welk voetbalaspect beheers ik totaal niet? Zo, dat zou ik eigenlijk niet weten. Scoren kan je ook wel met die vaste trap. Nee. Misschien koppen. Aanvallend koppen. Ja, dat is waar. Ja. Wat is mijn vervelendste eigenschap? Dat je echt niet normaal vergeetachtig bent. Wat is mijn vervelendste eigenschap? Waar of niet waar? Ik heb schoenmaat 42, maar trek altijd een maatje kleiner aan voor het beste gevoel.